Het wie een project van de lange adem. Het multifunctionele centrum in Tietjerk. Ja, hoe begin je? Kijk, het belangrijkste hier is natuurlijk dat het een multifunctioneel centrum moest zijn. En het belangrijkste onderdeel van deze opgave is eigenlijk de grote multifunctionele zaal geweest. Je hebt een hele mooie monumentale boerderij die een heel mooi groot achterhuis heeft, die al heel goed gebruikt werd. Maar als je daar een combinatie maakt van verschillende gebruikers, dus de school, allerkleinste, maar ook het dorpshuis, is die dorpszaal, multifunctionele zaal, het belangrijkste onderdeel van het hele geheel. En die hebben wij geschoven in het achterhuis van het oude Inemande. En dat heeft eigenlijk geleid tot een soort van kern in het gebouw die verbonden is met Park Vijversburg, waarbij alle functies, alle 4 gebruikers goed verbonden zijn aan het geheel en eigenlijk aan het dorp. En dat krijgt echt een hart daardoor. Ja, ik ben zeker trots. Ik denk dat dit wel een van mijn mooiste projecten is die is opgeleverd. En dat is mede door oud komt bij nieuw. En hoe mooi is dat bij elkaar gekomen. Alsof het altijd al zo was. Eindelijk is het dan Safir, de officiële opening van het nieuwe multifunctionele centrum in Tietjerk. In 2021 had de regering unaniem instemd met de financiële bijdrage van 18,5 miljoen euro om Tietjerk gaat drieën te doen. En daarmee kon die stap gezet worden om van drieën naar Doren om te stappen naar de Waan. Ben je hier er klaar voor? 3, 2, 1. Nu hebben we de opening van het nieuwe multifunctionele centrum. Ja. Maar de nieuwe naam. Ja, prachtig toch? Mensen vonden het wel wat spannend, maar uiteindelijk is het net zo bot verhoren als net als wat het weer. Maar we zijn tegen Grutskop. Ja, uiteindelijk het hele gebouw is worden wat we ervan verwachten hier. En ik heb maar trots denk ik deze naam wel dragen. Dus, ja. Ja, het had bijna een proteïeld kost. En wie het wordt? Vind ik al. Ja, zo'n 8,5 miljoen, want daar hebben we het over, is een soort geld. Maar ik heb bezocht in mijn verhaaltje wat uit te lezen waarom het we dat doen. Ja, en leefbaarheid en verbinding tussen mensen, ja, ik vind goudwurg. Dus als je het in die contraien bezoeken, dan denk je, nou, dan, ja. Maar dan is het wurg, denk ik. Ja. En het eindresultaat maar de wijze. Zeker. Ja, het eindresultaat is helemaal geweldig. Dus het ziet er schitterend uit. Zo'n soort werk in verzet. Goed en uitdacht. Ja, en ik lacht. Het nu goed uit.